Zuiver verskoelen in het bosk de Bremer Wildernis bij Sondel luidt een aspergeveld. Maar gewoon groene, maar vooral witte asperges. Gaastsperges. Jelmer Albada krijgt hulp bij de rispingen van familie en vrienden. Likos van zijn neefje Sander. Zo goed? Ja, die ben al, ja. Ja, wat is pakken? Hij is er in één keer. Juist, heel goed. En wat maakt het is asperges uit Gaasland nou zo bijzonder? Ja, dat ze hier uit Gaasland komen, maar verder? Het is het eerste witte goud uit Gaasland wat er is. En het is een erkend Fries streekproduct. Het is biologische teelt. En het is gewoon een nice stukje uit Gaasland, een streekproduct. Ja. En van Friesland, hoe uniek binnen witte asperges? Er zijn nog 2 oortelers die het ik doorgaan. Voordat het hier begon, is het nou dreig? Het is een soort handwerk, maar het is nieuwsgierig. Ik moet een beetje mooi wegen maar de oogst, maar de gewas. En dat is wel spannend. Maar het is een mooi product en een mooi werk. Ja, je moet ze er net al hier uithalen nou, hè? Nee, we maken maar een lietspercentage van de volledige oogsten. Want die plant met haast met roos zitten. En volgend jaar maar weer de volle oogst hebben. Dus krijg ik even een onpas van de aspergeplant. Klopt, die ben eigenlijk wel een beetje, vrienden hier bij ze planten. En nu bent het eigenlijk pubers. En volgend jaar ben ze echt volwassen en dan gaat het los. Is dit een enthousiaste aspergeteler of nee? Klopt, ja, krijg ik begonnen, dus dan word je van alles. Maar het is heel nieuwsgierig. Het is een prachtig product en smakelijk. Ze lieken best wel mooi. Hier heb ik erin. En dit is echt een mooie witte kop, mooi dik, mooie maat. En dat is als aspergeteler, hier wil je blij van. Dat wil je graag zien. Het is echt een top AA-klasse.